Muziek is alles voor mij. Muziek, dat kan je een oor net vertellen. En het is zo makkelijk, het is zo schande dat iedereen eigenlijk net een beetje muziek maakt. Want muziek, dat is zo mooi. Ga je even een beetje een minder zin, een beetje, nou. Ga maar achter de ding zitten, alles verhoord. Ga je problemen, ga maar achter de ding zitten, je speel je het voort. Ik kan zonder muziek net leven. Er gaat nooit één keer één dag voorbij dat ik net speel. Nee, muziek, dat is alles. Zo. Daar was hij dan. Hij krijgt allebei een duizeligheidsonderzoek in het ziekenhuis. Maar toen zei de neuroloog, ik wil ook een hersenscan van je hebben. En toen weer de uitspraak, hij zei, nou, het hersenonderzoek, uw hersens zijn voor 86% verschrompeld. Ik denk, dan ga ik net volle meer hoor. En dan kwam thuis, dus ik zei, dat is mijn vrouw. En mijn oren wat mijn vrouw zei. Hier, ik wil tacht. Maar ja, goed, dat had allemaal te maken met mijn leeftijd. Ik ben nog zo'n 80 hier en klaar. Ik begin mooi verder. En de vrouw zei, doe eens nog genoeg, dat valt boven het je. Ja, wij hebben nog net weten. Zo daar in die hoeken, daar zit ook nog wat, hè? Wat heel bijzonder is, ik had daar met de huisdokter over. Die zei, ja, maar jij weet niet half wat muziek betekent. En dat klopt het helemaal, want ik kom er al 34 hier, kom ik in het huis, weet alleen nog maar mensen de mens binnen. Dus je kan met je mensen praten, maar ik begin te spelen, ik begin de dingen van vroeger te spelen en je jongens kliesters mij. Ja. En dat is iets wat je net begrepen kan. Nee, zei de dokter, alles in het leven, dat zul je als meisje misschien vergeten en net zo goed meer weten, maar er is één ding wat blijft en dat is de muziek. Zeg je het alle dagen? Ja. En we vervelen je nooit. Nou, nee, wij gaan niet veel meer weg. En dan moet je niet vergeten, we hebben een ouder. Daar zijn kennissen die zijn praktisch allemaal weg hoor. We hebben geen kennis meer, de hele vriendenkring en alles is. Clubs met elkaar, maar die zijn allemaal, daar ben we allemaal alleen van over. Dat krijg je op plaats. Ja. Dan gaan alle kennissen weg, van de week nog weer één. Hè? Ja. Dat is ook verschrikkelijk. Hè? Dat is toch ook verschrikkelijk? Ja, dat is ook verschrikkelijk, maar dat is al. Maar zo is het leven, je had het leven maar te nemen. Ja. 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 Als de lente komt, dan stuur ik je op. Nou jongens, kom maar. Kom maar gauw. De vrouw die puzzelt graag. Maar dan onder het koffie drinken, dan roemjekuppen we een paar potjes. Dat op een beetje onder het koffie drinken. En ik weer. Nou, dan pak ik dit ding maar even en ik speel je wat. En de vogeltjes en de muziek en oh nee, we had zo mooi als ik wint doen. Ik ben zo rijk als ja. Je bent te gerren en als je dan oud wordt en je bent dat te gerren, dan ben je zo rijk als ik weet hoe. Ja. Dat is geweldig. Ja, dat geluk mij ha. Mijn paker die is begonnen met het product wat we maken. Hij was timmermansknecht en die mocht graag met hout werken. En in 1938 ongeveer wou hij toch eens wat oors dan alleen nog timmermansknecht wezen. En
toen zeggen de noodzakeling van bepaalde producten te maken. En toen is hij aan het hobbyen gegaan. En vanuit zijn hobby is hij uiteindelijk naar het product wat wij het Sint-Wurg maken, is hij zich aan het specialiseren gegaan. En na de Tweede Wereldoorlog is hij een fabriek begonnen. Wij maken inderdaad een product, dat leidt denk ik bij iedereen wel in huis zelfs. Dat is bij de oude generatie. Het is ook een product wat overigens wel bij de bepaalde generaties heel volgebruikt geweest is. Maar ondanks dat had iedereen wel dit product in huis. In de keukenla of in de score of waar dan ook. Nou zitten de meesten thuis, die zitten inmiddels op het puntje van de bank, want die denken, waar hebben ze het nou hoor? Wat nooit zien hem hier? Ja, nou wij krijgen al zijn meten is weten. Ja, wij meten al meer dan 20 hier meten we toemstokken. De vijfdelige toemstokken zoals onze grootouders en nog veel volle verder. En dat altijd broekt haar. En dat meten we tot op heden nog steeds precies hetzelfde. Gewoon 1 meter vijfdelig. Neigen nog dezelfde de dikte van de toemstok en bedrukking. Dus een heel traditioneel product. Ja, zoals alle toemstokken achter elkaar koorlezen dat wat wij uiteindelijk maken hebben van nou het begin. Dan ben we al meer dan een keer om de wereld heen geweest. Dus dat is meer dan 40.000 kilometer.